Als ik centraal uw aandacht mag, dan is het mij de eer vanavond om u hartelijk welkom te heten bij deze kennissessie van Acon AVM. En gelet op de hoge opkomst denk ik dat we nu al mogen concluderen dat we een juist onderwerp hebben gekozen. Een onderwerp waar de media ook bol van staat. Waar we trots op zijn is dat vanavond niet alleen hier in Zuid-Limburg in Maastricht deze avond is, maar nog real-time op dit moment op 7 andere plekken in Nederland. We hebben 8 zalen volgekregen met dit soort aantallen, letterlijk van Groningen tot Maastricht. En we bereiken vanavond met dit onderwerp namens Acon AVM minimaal ongeveer 1000 gasten. En daar zijn we best wel trots op en u met hier 70, 80 mensen bent daar onderdeel van. Maar voordat we daar naartoe gaan in de zin van hun intro, wil ik u meenemen naar een anekdote uit de jungle. En u zult denken, waar gaat dit verhaal naartoe? In de jungle wonen en leven, eten en drinken buffels. En u kent misschien het plaatje van de buffel, heel simplistisch, een koe met een staart en 2 horens. Hè? En in diezelfde jungle wonen ook leeuwen. En wat ik nu vertel is echt biologisch bewezen en komt in de natuurwetenschap elke dag voor. De leeuw jaagt op de buffel. En die buffel, dames en heren, die heeft 1 grote crux in zijn mind zitten. Ik ben nooit alleen, maar ik ben met andere buffels. Het zijn kuddedieren. En op het moment dat die leeuw, en doet hij meestal als het donker wordt, begint te sluipen richting de kudde van de buffels, dan voelen die buffels aan wat er gaat gebeuren. En op dat moment, en kijk het maar een keer na op YouTube, doen de buffels iets heel bijzonders. Dan gaan ze allemaal met de koppen tegen elkaar staan, in een kringetje, met de staart naar de buitenkant. En dat heeft als effect tot er 12 staarten staan te zwaaien, als er 12 buffels zijn. Ja. En daar wordt de leeuw zenuwachtig van, want de leeuw jaagt op de ogen van zijn tegenstander. En die ogen kan hij op dat moment niet zien. Dus op het moment dat de buffels deze attitude volhouden, totdat de leeuw afdruipt, zijn de buffels weer veilig tot de day after, wanneer ze hetzelfde spel moeten spelen als de zon ondergaat. En op het moment dat 1 buffel zich niet aan deze wetgeving der buffels houdt en zijn koppie gaat omdraaien, op het moment dat ze in het kringetje staan, gaat het fout. Want op dat moment hapt de leeuw letterlijk en figuurlijk toe. En als de leeuw toehapt, dames en heren, is niet alleen de buffel slachtoffer die zich omdraaide, maar uiteindelijk als de leeuw met zijn kompanen, want ook die leeuw wordt nooit alleen gekomen, hè, die neemt andere leeuwen mee, zijn ze allemaal slachtoffer. En ik zie u allen denken, wat heeft dit in godsnaam te maken met de wet deregulering arbeidsrelatie waar wij het vanavond over gaan hebben. Dat zal duidelijk worden op het moment dat Edmond en Sergej u meenemen in deze wet en regelgeving. Want u mag op het einde van de avond samen met mij de vraag beantwoorden. Wie is de leeuw en wie is de buffel? Is dat de opdrachtnemer? Is dat de opdrachtgever? Of misschien wel de Belastingdienst? Probeer hem vast te houden, deze vraag. We komen er later op terug. Spannend.